puzzelje. Tomke zit bij de tafel. Hij is aan het puzzelen. Zo. Tomke leidt de lietse puzzelstikjes te plak. Hier met de hollen van het kabouterke. En dan de buik. Waar met nou de arm? Oh ja, daar. En het oorjarmke komt hier. Nou, de voeten nog. Klaar. Wat doe je, Tomke? Puzzel, ja? Ken ik al heel goed, maar puzzel is alweer klaar. Hey, kan ik wel puzzelen hier? Nee, hondjes kennen het puzzelen. Jawel weer, ik ken het heel goed. Nou, dat wil ik wel eens zien. Jere, maak je nou deze puzzel dan maar. Oh, schiet makkelijk. Zo, eerst de puzzel op de kop. En nou de stikjes er weer in doen. Eerst de auto, met de auto hier, Tomke. Du kist het toch zo goed? Was het zelfs maar waan. Nou, de auto met nou hier. Nou pak ik de trom. En die toch ik hier. Er binnen wel heel volle stikjes. Maar er niet alleen in de puzzel, Tomke? Ja, en ze passen er precies in. Nou, doe dan, Romke. Romke leidt de stikjes in de puzzel. Vol net zo goed. Hij leidt de stikjes verkeerd del. Ah, de stikjes vallen er net in. Ga stik een hamer, Tomke, dan timmer ik ze erin. Nee, met mij net. Dan gaat die puzzel stikken. Du kist het net, hè, Romke? Jawel, ja. Ik ken het wel. Maar met deze puzzel wel net. Het is een domme puzzel. In hier jaren ze wat vallen in de keuken. Wat is dat? Tikke, Er valt wat. Cornelia, tikke. wat doe je nou? Liet ik een poeder met koekjes vallen. Oh, mijn mercien. Ze zijn al hier stikkend. Nou, die kan wel voort. Zo kan ik net trakteren. Ik moet dadelijk maar even naar de bakker om nijen. Wil je met mij, Tomke en Romke? Nee, ik wil puzzelen. En ik blijf met Tomke. Cornelia pakt de tas en de beurs. Ze gaat gauw naar de winkel toe. Tomke zit in de kamer. Hij maakt de puzzel van Romke af. Zo. En zo. Romke is naar de keukentas sloept. Wat doet er daar eens? Cornelia wil die lekkere koekjes voortgooien. Dat kind dus net. Dat is schande. Misschien kink ze wel weer maatje. Romke springt op het onrjocht. Daar stiet de poeder met koekjes. Stikkende koekjes. Heel voorzichtig Ja, skorrelt er de stikjes uit de poeder. En wat had er dan? dat stikje je daar. En dat stikje je daar. Nou, moet er nog één stikje bij. Dan is het koekje weer heel. Ja, klaar. Heel voorzichtig schoot er het koekje onder de kant. Dan krijgt er een nijstikje uit de poeder. Wat voor stikje past hierom? Even goed zien. Ja, ik had maar voor. Dat stikje past hier weer in. Tomke zei dat ik dat puzzel ken. Dat zie ik hem share laten. Alweer een koekje klaar. Romke, wat doe je daar in de keuken? Puzzelje. Romke. Er binnen al nog geen puzzels in de keuken. Romke maakt het een grapje. Zo. Nou, de puzzel van Romke ga ik alweer maken. Nou doe ik de puzzel van de boetestuin. Romke en Tomke zijn drok aan de gang. Tomke met de puzzel van de boetestuin en Romke met de koekjes. Ja. Dan roept Romke: Tomke, hast du ik liem? Liem? Wat maakt u met liem, Romke? Die maak ik broeken voor de koekjepuzzels. Koekjepuzzels? Waar nog geen koekjepuzzels? Romke, wat doet dat toch? Puzzelje! Zei hij het weer? Ik mag maar eens even zien wat hij doet. Die stiekemert. Tomke sloept naar de keuken.
Daar zit Romke op het oorjocht zitten. Romke, doe maar eens net op het onjocht. Wat doe daar nou? Dat zei ik toch, Siltito? Puzzelje! Koekjes puzzelje! Op het oorjocht lezen we fjouwer heerlijk koeken. Hoe kan dat nou? Cornelia zei dat die koeken stikken wien. Ik ga ze weer orke puzzelen. Just wel dat ik puzzelje kind, Tomke. Dan komt Cornelia weer thuis. Als ze shot dat Romke op het oorjocht stiert, Hé, ze leuk worden. Maar Tomke roept gauw: Master Sjam, wat Romke die in had, Cornelia. Romke had de koeken weer in elkaar kop puzzelen. Cornelia sjocht naar de koeken. Dan jouwt ze Romke een eiken oer de kop. geweldig, Romke. Wat hast tot dat knap tien? Hast du ik lief, Cornelia? Dan kunnen we ze orke plakken. Nee, nee, ik ga geen liem van koekjes. Maar, ik weet wel wat hoors. Wij krijgen al jaar zo'n lekkere koekjepuzzel. Om op dit. Ja, lekker. Dat is lekker. Oh, lekker. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.